vandaag hebben we een barbecue. Ja. En dan uitgebreid hebben we voor de eerste keer met een rommelmarkt, omdat we volgend jaar een hele grote rommelmarkt willen doen. Die dan de hele Lobeliastraat gaat betrekken. Ja. Nou, en de barbecue die is jaarlijks. Die wordt dan, deels wordt die gesponsord. En ook de winkeliers van het plateau, die sponsoren dan allemaal mee. Zoals Volkskamp hebben brood georganiseerd. De slagen die hebben het vlees en de barbecue georganiseerd. En Albert Heijn heeft de sausen en de stokbroden ook daarbij georganiseerd. En wat drinken voor de kinderen. Ja, zonder deze sponsors lukt het niet en zonder de vrijwilligers ook niet, hè? Nee, klopt. Helemaal. Die hebben we gewoon heel hard nodig. En hoeveel hebben jullie hier? We doen het nu op zichzelf met 8 personen die vrijwillig zijn. Maar we kunnen er nog heel veel gebruiken. Dus iedereen mag zich gewoon aanmelden bij ons voor dus eventueel vrijwilliger te worden. En dan kunnen ze ook meehelpen gewoon in de generatietuin. Want die hoort er gewoon allemaal bij. Dit zijn onze aardappeljongetjes. Deze jongens die hebben in onze moestuin hier. Daar hebben ze kleine aardappeltjes, zulke kleine aardappeltjes waren het, hè, jongens. Ja. Hebben ze geplant en we hebben ze van de week uitgehaald. Ja. Dit is nog maar een heel klein beetje van de aardappel. We halen maar een hele mooie uit. Ik kan een hele mooie laten zien. Hadden ze ook een hele mooie uit. En van de week zijn ze uit de tuin gehaald. En vandaag zijn we lekker de aardappeltjes aan het bakken. Maar vandaag is iedereen lekker van onze aardappelen aan het proeven. Zoals je wilt proeven. Dan staan ze daar heerlijk op te bakken. Verser kan bijna niet. Ze zijn er eergisteren uitgehaald uit de grond. Hey,